In de 16e en 17e eeuw waren er intensieve contacten tussen Oost en West. Heel veel reizigers gingen vanuit het westen naar het oosten, anderen kwamen vanuit het oosten naar het westen. Alleen het was niet altijd even vreedzaam. Ik heb een afspraak gemaakt met iemand die me daar alles over kan vertellen. In deze serie reist de Iraaks-Nederlandse Laila Al-Zwaini door de Oosterse collectie van de Universitaire Bibliotheek Leiden. Ze zwerft door de stad op zoek naar de overblijfselen uit het Midden-Oosten en achterhaalt waarom al dat moois juist te vinden is in het Leiden van nu. Bij een koffiezaakje aan het Gerecht in Leiden heeft Laila afgesproken met schrijver en historicus Abdelkader Benali, die hier in zijn studentenjaren vaak te vinden was. Benali is gefascineerd door de geschiedenis van de Barbarijse zeerovers die in de 17e eeuw de Middellandse Zee onveilig maakten. Ik ben op reis door het Midden-Oosten in Leiden. Ik ben begonnen vanaf de kleintabletten 4000 jaar geleden en beland nu in de 16e en 17e eeuw. En wat is jouw fascinatie nu met het Midden-Oosten in die periode? Ja. Nou, ik kom zelf uit Marokko oorspronkelijk en ik ben in Leiden gaan studeren midden jaren 90. En toen kwam ik erachter dat die wereld van de Maghreb en Noord-Afrika en het Midden-Oosten eigenlijk helemaal niet zo ver weg is voor iemand uit de 16e, 17e eeuw. Hij leest erover in almanakken, er zijn reisverslagen, er zijn ontmoetingen in de Middellandse Zee. De Middellandse Zee is eigenlijk een smeltkroes van cultuur. Er is conflict, er is diplomatieke uitwisseling, er is heel veel handel op de Levant, op Marokko, op Algiers. En er is ook piraterij. Die piraterij is heel lucratief, eigenlijk op het grens tussen handel en diefstal. En daar presenteren zich dan al die Nederlandse jongens die dan naar de Maghreb trekken, naar Noord-Afrika, om als piraat aan de slag te gaan. Sommige van hen worden wereldberoemd in die tijd. Iemand als Janszoon uit Haarlem is een Haarlemmer, bekeert zich tot de islam en groeit dan uit een grote machtsfactor in Noord-Afrika. En die verhalen zijn bekend. Er wordt over geschreven, je kan ze terugvinden in manuscripten. Je hebt reizigers die kant op gaan, handelaren die terugkomen met verhalen. En die worden opgeschreven en die liggen hier in de bibliotheek. En die wil ik graag aan je laten zien. Door een regenachtige binnenstad van Leiden wandelen Abdelkader en Laila naar de universiteitsbibliotheek. Ja, waar je eigenlijk naar kijkt is de koffiekamercultuur. Cornelis de Bruin is een Nederlandse reiziger. Die gaat naar de Levant, naar de Oriënt. Komt in Istanbul aan, Constantinopel. Maakt daar prachtige tekenen van, panorama's. Maar hoort dan ook over de lokale gebruiken. En hoort dan over koffie drinken en bij elkaar komen en een pijp roken. En daar schrijft hij dan ook over. Wanneer zij elkaar komen bezoeken, wordt het aanstonds tabak en café gebracht. En rond 1700 gebeurt dit. En dan in de loop der eeuwen komt die koffie naar Europa en ontstaat de koffiekamercultuur. En hier wordt er al over geschreven. 100 jaar daarvoor hebben we een andere reiziger in de Middellandse Zee, maar dan van de andere kant, een Marokkaan, heel Afrikanus. Die wordt gevangen genomen door piraten, Italiaanse piraten. En ze komen erachter, dat is een wijs man, intelligent man. Die moeten we naar een ander wijs intelligent man brengen. En ze brengen hem naar de paus. En de paus is zo van hem onder de indruk dat hij hem in dienst neemt als een soort van hofintellectueel. Leo Africanus moet dan wel katholiek worden, dat wordt hij ook. En is dan degene die het allereerste boek schrijft in Europa over Afrika. Over de Afrikaanse gebruiken, waarin hij bijvoorbeeld de kameel beschrijft. Africanus gaat eigenlijk weer terug naar Marokko en wordt weer moslim. En is dan een van die grote reizigers van de Middellandse Zee, waarvan we weer een prachtig boek hebben. En een ander heel illuster verhaal is dit boek, waarin die Nederlander wordt genoemd, waar ik het met je over heb gehad in het café, namelijk Jan Janszoon. De piraat. Die piraat, die trekt naar Algiers, wat op het moment de piratenhoofdstad van de wereld is. En wat je hier ziet in dit boek, wordt eigenlijk beschreven hoe het de Nederlanders en de Europeanen vergaat als ze eenmaal gevangen worden genomen en naar Algiers worden gebracht, naar de slavenmarkt. En die Jan Janszoon, die deed daaraan mee. Die bracht dus deze onschuldige mensen naar de slavenmarkt om te verkopen. Witte slaven. De witte slaven. En in dit boek van Pierre Dan, een Fransman, die schrijft dit boek als een soort van aanklacht tegen die wantoestanden daar, wordt Jan Janszoon genoemd. En, weet je, en hij wordt echt beschreven als het ergste van de ergste. Hij is eigenlijk zo'n beetje de antichrist. Want hij verkoopt, hij verkoopt Nederland, hij verkoopt zijn eigen mensen, verkoopt hij door aan de Mooren. Aan de barbaren, zoals het toen heette. Ja, ook allemaal wel hele bijzondere prenten hier. Processie der verloste slaven. Vrijgemaakte, vrijgekochte Nederlanders, Fransen, kwamen weer terug uit Algiers, uit Noord-Afrika en vertelden dan de verhalen over de wereld die ze hadden gezien. Dus gek genoeg was ook dit weer deel van die smeltkroes, hoe pijnlijk het ook is.
Dit is een atlas, zie ik, van Barbarije. Ja. Wat zien we hier dan? Want met die toenemende contacten met de Middellandse Zee, Noord-Afrika, ontstaat er ook kennis van de kustplaatsen, van het binnenland. En dat vertaalt zich naar kaarten. In deze atlas bijvoorbeeld, de Barbarijse kust, wat toen Noord-Afrika werd genoemd. Met al die belangrijke havensteden aan de Atlantische kust en in de Middellandse Zee. En die zijn best wel gedetailleerd. Ik kan nog net niet mijn dorp vinden waar ik geboren ben. Waar dan? Nou ja, hier, maar dat is dan vlakbij Bades en Perón de la Vela en de Zee van Alborán en Tetuan en Ceuta. Die staan er gewoon allemaal in. En in deze atlas zou je kunnen zien, als we van inzoomen op wat we daar hebben gezien, dat wordt hier ingezoomd en daar zien we de havensteden zelf. Onder andere Tanger, maar ook Ceuta, Ceuta. Ceuta, ja, dat is nu toch in het nieuws. Daar komen al de vluchtelingen vanuit Noord-Afrika Ze worden naartoe gezwommen, men vertrekt daar vandaan. Maar Ceuta was in die tijd ook een plek waar vluchtelingen aankwamen. Want de verdreven Moren van Andalusië, die verdreven waren door Spanjaarden, die kwamen aan in Ceuta. Dus dat was andersom. Want het was de dichtstbijzijnde havenstad ten opzichte van Europa. Het is maar 15 kilometer varen vanaf die plek. Het ging op en neer. Ja. Het is altijd een plek geweest van samensmelting. Dat is altijd geweest. En dat laat het zien, deze atlas. Hoe dichtbij die wereld was voor iemand uit de 17e eeuw. De diplomaat Levinus Warner kende de Oosterse wereld als geen ander. Na zijn studie in Leiden vestigde hij zich in 1645 in Constantinopel, het hedendaagse Istanbul. Historicus Maurits van den Bogert vertelde Laila over het leven en werk van Warner, die zijn enorme verzameling Oosterse handschriften naliet aan de universiteitsbibliotheek. Hij laat een kaart zien van het Ottomaanse Rijk, dat in de tijd van Warner werd aangevoerd door Sultan Mehmed IV. Het stereotype portret van de sultan, met tulband, doet sterk denken aan de vergulde Turk, die nog altijd de gevel siert in de Leidse Breestraat. Warner is een van de weinige westerse diplomaten van wie we weten dat hij helemaal op zijn Turks, dus à la Turca, hij kleedde zich helemaal Turks, hij sprak vooral Turks, zijn huishouden was Turks. Dus ook zijn ontvangstkamer was niet een westerse bibliotheek met boekjes zoals wij denken, maar dat was een diwan waar kussens en matrassen op de vloer lagen. En mensen in een bepaalde opstelling, ze krijgen ze thee geserveerd, helemaal op zijn Turks. Hij was ooit begonnen als handelaar, diplomaat geworden en van die status heeft hij gebruik gemaakt. Hij heeft allerlei vrienden gemaakt, hooggeplaatste Turkse geleerden ook. Een van de lijfartsen van de sultan was een goede vriend van hem. Hij was tegelijkertijd een gepassioneerd verzamelaar van handschriften. Dit is een handschrift dat hij niet zozeer heeft gekocht van iemand, maar zelf heeft samengesteld. Het zijn allemaal spreekwoorden, hè? Dus hier heb je de Turkse versie. Dan heb je in het Latijn aantekeningen daarbij en een vertalingje van Warner. Spreekwoorden werden heel veel gebruikt in heel Europa om talen te leren. Omdat het een hele toegankelijke manier is. Ze zijn kort en bondig en ze hebben vaak een soort wijsheid die ook wel in een andere taal voorkomt. Levinus Warner hield zich als diplomaat actief bezig met het vrijkopen van tot slaaf gemaakte landgenoten, die op de Middellandse Zee gevangen waren genomen door barbarijse kaapvaarders. Deze witte slaven konden tegen betaling worden vrijgelaten. Dan werd je gevangen genomen en dan kon je zomaar tot slaaf gemaakt worden en verkocht. En dan, vrouwen belanden vaak in een harem en mannen werden dan te werk gesteld ergens. En in dit geval, dat waren Nederlanders die dan in Istanbul terechtkwamen. En die gingen dan bij Warner, de diplomaat, vragen of hij ze vrij kon kopen? Kwamen ze zich melden. Mijn naam is Jan, ik kom uit Enkhuizen. Ik ben toen en toen op dat schip buitgemaakt. Kunt u mij vrijkopen? Nou, dan ging een briefje naar Enkhuizen. Kunnen jullie die man betalen? Want hebben jullie geld? En anders moest Warner het voorschieten. Kochten ze hem vrij. En in dat testament, begreep ik, staat ook iets anders. Dat hij zelf in zijn eigen huishouding ook tot slaafgemaakte had. Klopt dat? Ja, dat is zo. We weten eigenlijk heel weinig daarover. Behalve dat Westerlingen hadden vaker slaven in het Osmaanse Rijk. Daar is uiteindelijk heel weinig over bekend. Warner was daar eentje van. Waar ze vandaan kwamen weten we niet. We weten ook niet precies hun activiteiten. Maar ze zullen dus in de huishouding ongetwijfeld ondersteunende taken hebben gehad. En waar ze vandaan kwamen, dat kan uit de Kaukasus zijn geweest. Dat kan zijn dat ze uit Afrika kwamen. Maar uit het testament is dat helemaal niet duidelijk. We weten wel dat het zowel mannen als vrouwen waren.
En dat er een soort hiërarchie was. Maar voor de rest weten we eigenlijk niks, behalve dat ze er waren. En bij zijn dood, toen de boeken hierheen kwamen, werden zij vrijgelaten. We hebben gezien hoe het Oosten en het Westen elkaar steeds meer gingen ontmoeten. En in de volgende aflevering ontdek ik hoe een Leidse Arabist met nieuwe technieken in beeld en geluid het Midden-Oosten vastlegde.